Dan zeg maar, als je terugkijkt, hebben we natuurlijk eerder gehad in Search of Excellence. We hebben gehad het werk van, van Jim Collins, Good to Great. In hoeverre is hij met een B-hack, en nu hebben we zeg maar Massive Transformative Purpose in jullie boek. In hoeverre is dit zeg maar toch een beetje oude wijn en nieuwe zakken? Wat zou je willen zeggen tegen de sceptici die je toch altijd tegen zult komen, zeker in een land als Nederland? Ja, dus kritiek of feedback is altijd goed, hè? Ook ten aanzien van dit soort boeken, want ja, het zijn vaak toch momentopnames en nou ja, je hebt natuurlijk survivor bias, oftewel je ziet alleen maar de bedrijven die succesvol zijn, maar niet een analyse van dingen die verkeerd zijn gegaan, ook zeg maar de bedrijven die gefaald hebben. Met de kenmerken van de succesvolle organisaties. Dus in die zin is het wetenschappelijk minder gefundeerd. Dat geldt ook voor dit boek, Exponential Organizations. Alhoewel we wel heel erg grondig hebben gekeken naar dit onderwerp. In de zin van academisch niveau, de beste boeken, de beste mensen geïnterviewd. Ook de praktische uitvoerders. Dus op meerdere manieren getoetst met CEO's, met verschillende mensen uit de doelgroep. Allerlei experts ook van Singularity University en ook daarbuiten. Dus in die zin is het vrij grondig. Maar hey, het is natuurlijk wel zo dat op een gegeven moment is maar de vraag of dat op lange termijn nog steeds relevant blijft. Omdat de wereld zo snel verandert. Maar we denken dat het wel minimaal 5 à 10 jaar relevant blijft.